Psalm 64. Hoor, o God, mijn stem in mijn klagen. Behoed mijn leven voor de verschrikking van de vijand. Verberg mij voor de raadslag van de boosdoeners, voor het woelen van de bedrijvers van ongerechtigheid, die hun tong wetten als een zwaard, die hun pijl aanleggen, een bitter woord, om in het verborgene op de onschuldige te schieten. Plotseling schieten zij op hem, zonder iets te ontzien. Zij verstouten zich tot een boos stuk. Zij spreken ervan strikken te verbergen. Zij zeggen, wie ziet ze? Zij zinnen op euveldaden. Wij zijn gereed. Het plan is goed bedacht. Ja, ieders binnenste en hart is ondoorgrondelijk. Maar plotseling treft God hen met een pijl. Daar zijn nu hun wonden. Hun tong doet hen over zichzelf struikelen. Al wie naar hen ziet, schudt het hoofd. Dan vrezen alle mensen en verkondigen Gods daad en slaan acht op zijn werk. De rechtvaardige zal zich in de Heere verheugen en bij hem schuilen. Alle oprechten van hart zullen zich beroemen. Amen.